Welkom bij deze nieuwe video op het kanaal van Enzwolf. Vandaag ga ik jullie een unboxing video laten zien. Ik heb twee kampioenen curentatiekoninginnen besteld bij Mierenspecialist. Deze zijn na anderhalve week binnen omdat hij ze was vergeten op de post te doen. Dus ja, dat was best wel vervelend. Maar ja, ik ga ze nou openmaken en ik ben echt heel erg benieuwd hoe ze eruit zien. Ja, ik weet wel hoe ze eruit zien, maar gewoon ja. Ja, dat. Ik laat je zien wanneer ik ze open heb gemaakt, want dat gaat niet als je aan het filmen bent. Oké, ik heb nu het pakketje opengemaakt. Dit zit erin. En ik denk dat hier de koningin in zitten. Dus ja, ik zie jullie weer als ik ze open heb gemaakt. Oké, ik kan ze er nou gewoon uitpakken. Ik heb net het bovenkantje eraf gescheurd. En ja, ik ben heel benieuwd of ze nog leven, want het is echt pittig koud buiten. Het hele pakketje was ook koud, dus ik hoop echt dat ze nog leven. Ik ga nou de eerste eruit halen. 3 seconden. Holy shit. Deze zijn huge. Daar zie je ook een pop met een larfje. Dat zie je niet goed, maar. Holy shit, die zijn groot. Oh mijn god. Ze zijn echt heel mooi gekleurd. Je ziet het niet goed. Oké, nou de andere even kijken of dat die het ook heeft gered. Ik hoop het zo ook. Ik hoop zo erg dat die het ook heeft overleefd. Ja. Deze heeft het ook gewoon overleefd. Holy moly. En die ene pop is ook weer helemaal bruin. Wat betekent dat die al bijna gaat uitkomen. Er zitten nog 4 kleine larfjes of iets in mijn bek. Er liggen er ook nog 2 op de grond. Oh mijn god. Het is zo vet. Oh, jullie willen niet weten hoe ik blij ik hiermee ben. Kijk eens. Wacht even, ik pak er een laatste sneeuwkleur bij om te laten vergelijken hoe groot ze zijn. Holy shit, ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar dat is de koningin van Campanoides Crentates. En daar zit de koningin van laatste sneeuwkleur. Ja, ik kan het echt niet goed zien. Maar. Dat is de koningin. Je ziet het niet goed, man. En misschien wel 3 of 4 keer zo groot. Het is echt niet normaal. Larven in de bek. Wow, het is echt insane. Maar oké. Ik heb nog nieuws. Ik heb namelijk bij Anthouse heb ik een Campanotus Barbaricus kolonie besteld. Dus die zou ook binnenkort binnen moeten komen. En nog bij iemand anders heb ik ook nog 2 kolonies besteld die niet inmiddels slapen hoeven. Dus ja, die komen binnenkort ook binnen. Dus jullie kunnen nog waarschijnlijk 2 unboxing video's verwachten binnenkort. Bedankt voor het kijken en tot ziens.